Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 10 januari. Commissaris van de Koning Hugo de Jonge heeft tijdens de nieuwjaarsbijeenkomst van de provincie Zeeland opnieuw benadrukt hoe belangrijk het is dat er meer Zeeuwen bijkomen. Het plan Zeeland 2050. Meer Zeeuwen om die spiraal van verschraling van voorzieningen te stoppen. Dat verhaal begon op de abdij, maar is inmiddels in de hele provincie wortel aan het schieten. Vorig jaar schrokken veel mensen toen de Jonge het in zijn nieuwjaarsspeech had over een mogelijke verdubbeling van de steden Terneuzen, Vlissingen, Middelburg en Goes. Ja, kijk, bij grote stappen en grote nieuwe plannen is er altijd weerstand. Dat hoort. Hè. Toen destijds de Deltawerken werden aangekondigd, was er ook weerstand. Het plan Zeeland 2050 begint een beetje te landen. Vorig jaar mocht ik hier ook bij zijn. En we waren 2 minuten heel erg stil. Ik ben vorig jaar helemaal niet geschrokken. Ik was het meteen eens. Er moeten meer Zeeuwen in 2050 komen, omdat wij op die manier meer serieuzer worden genomen dan dat we tot nu toe zijn gedaan. We horen ook wel vanuit de provincie dat ze Zeeland echt als een, ook op het agrarisch gebied wel echt wel naar voren willen duwen. En ik denk dat dat voor ons ook heel mooi is als dat gaat gebeuren. Dat Nederland ons ook ziet als een hele belangrijke provincie op ook bijvoorbeeld agrarisch gebied. Maar ik mag er ook aan herinneren dat we in Zeeuws-Vlaanderen in de tijd wel gestart zijn met campagnes. Kom naar Zeeuws-Vlaanderen, hebben we zelfs op beurzen gestaan. Je merkt natuurlijk wel dat er gedacht wordt van dit is wel heel erg ambitieus. En wat betekent dit voor het specifieke karakter van Zeeland? Maar ik denk dat Hugo het inderdaad goed heeft. Als wij bepaalde faciliteiten willen hebben, zoals een ziekenhuis en dergelijke dingen, en een universiteit, is het eigenlijk wel een heel goed idee. Want anders dan lopen we leeg. En ik hoop dat hij het voor elkaar krijgt. Zeeuwse volgelingen van de Goed Nieuwskerk hebben vanmorgen in Eindhoven hun steun betuigd aan de omstreden gebedsgenezer Tom de Wal. Hij hield daar een bijeenkomst. De Wal werd gisteravond opgepakt in Tilburg, maar werd een paar uur later weer vrijgelaten. Hij wilde daar een gebedsgenezing houden in een kerk, maar had daarvoor volgens de gemeente Tilburg geen vergunning. Omdat hij vervolgens de gebedsgenezing buiten verder zette, pakte de politie hem op. Op de bijeenkomst in Eindhoven vanmorgen kwamen ook tegendemonstranten af. Maar volgens Omroep Brabant verliep het allemaal vrij rustig. Samen met zijn aanhangers deelde de Wal flyers uit en las hij voor uit de Bijbel. In Zeeland heeft de Wal een eigen kerk opgezet in Goes. Afgelopen zondag ging hij daar nog voor in een kerkdienst. Bij de vogelopvang in Oostende is een bijzondere vogel binnengebracht, een papegaaiduiker. De zeevogel komt normaal veel noordelijker voor, maar spoelde vorige week aan in Katzand. We hebben wel ervaring met zeevogels. We krijgen vaak Noorse stormvogels binnen, zeekoet en alken. Maar een papegaaiduiker, ja, hier is echt de ondergrens van zijn voorkomen, van zijn verspreiding. Dus het is echt bijzonder voor ons, ja. De vogel kwam tijdens het zoeken van eten in een storm terecht. En daardoor is dit dier eigenlijk zijn weg kwijtgeraakt, veel zuidelijker geblazen en zo bij ons aan land gekomen. Dus uiteindelijk werd hij dan hier bij ons binnengebracht. Hij was erg mager en erg verzwakt. Ondertussen hebben we ook al bloed kunnen nemen, maar die bloedwaarden zijn echt nog heel laag. Dus het dier is wel compleet uitgeput, ja. En dat betekent dat het opvangcentrum alle zeilen bij moet zetten om het vogeltje weer te laten aansterken. Opwarmen is belangrijk, want het dier was ook onderkoeld. En dan is het belangrijk om te hydrateren. Werk aan de winkel dus. Ja, klopt. Hens aan dek. Ja. Als alles goed gaat, wordt de papegaaiduiker over een aantal weken weer uitgezet. Uw plaatsen. En daar gaan ze. Ze zijn vertrokken. Zo'n 150 deelnemers aan de 4e wedstrijd van de crosscompetitie. De Saman Cross in de bossen van Westerschouwen, voorheen bekend als de Delta Cross. Dit is een bekende naam, Tim Pleijten. 4 keer won hij de kustmarathon. En ook in de bossen van Westerschouwen is hij snel. Dit zijn zijn achtervolgers. In het geel Bart Magnus uit Hulst. Younes Titan achter hem uit Drijschor. En daar weer achter Jordi van Koeveringen uit Krammendijken. Zij gaan uitmaken wie er tweede wordt, want Tim Pleijten, op hem staat vandaag geen maat. Hij wint voor de 9e keer deze wedstrijd. Bart Magnus, de Zeeuws-Vlaming, wordt dan knap tweede. En bij de vrouwen ook iemand die al vaker deze wedstrijd wist te winnen.
Laurie van den Bergen uit Dirksland, al voor de 7e keer eindwinnaar. Plek 2 is voor Simone Cornelissen uit Oost-Soeburg. Volgende week gaat de crosscompetitie verder met de Kuscross in Vlissingen. Het begon vanochtend met een grijze hemel, waarbij in de eerste uren nog wat lichte sneeuw viel. De nacht daarvoor viel een dun laagje dat zelfs enkele wegen weer glad maakte, zoals hier in Kortgene te zien was. Het was koud, vooral met de noordoostenwind erbij. Toch waagden enkele mensen de kou om even een frisse neus te halen. In Vlissingen werd het vanmiddag slechts min 0,6. Vanavond zal de bewolking verder breken, zodat we een vrij koude nacht ingaan. Eind van de nacht en morgen vroeg liggen de minima tussen de min 3 in het westen tot min 6 lokaal in het oosten van Zeeland. Het kan nog steeds lokaal glad zijn door bevriezing en sneeuwresten. De wind is zondag matig uit de zuidoost, windkracht 3 of 4. In de avond neemt de wind toe naar vrij krachtig tot krachtig, windkracht 5 of 6. Het wordt 's middags niet warmer dan +1. Daarna zal het weer geheel anders verlopen. Een dooiaanval zal maandagnacht ingezet worden. Het is daarna wisselvallig met temperaturen die op gaan lopen naar 9 of 10 graden. Ook de nachten verlopen dan vorstvrij. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.